het is een concept waarbij twee vleugels op het podium staan en een drummer aanwezig is. En de mannen en de vrouwen elkaar afwisselen en wij divers repertoire tegen horen brengen. Eigenlijk ben je de enige met een beetje aparte keus. Ja, dat is waar, maar ja, dat vind ik nou toevallig het leukste om te doen. Dus ik ben wel blij dat ik dat mag doen, eigenlijk. Ja. We zijn in een overgangsfase van het cover-tijdperk naar het eigen werk. We hebben een klein stukje eigen werk in zitten in die single. En dat spelen we diverse keren in die medley. Met tussendoor wat covers, zoals we dat altijd deden. Het is een soort overgangsstuk. Mensen kunnen verzoeknummers roepen en wij spelen eigenlijk van alles. En we zijn met veel mensen, twee dames, twee jongens, die van alles zingen. En ook eigen karakteristieke dingen hebben. En dat is heel leuk. De een doet Robin Williams, de andere Hazes. We hebben Beyoncé, we hebben, nou ja, wat doe jij eigenlijk een beetje? Nou, van alles. En dat is leuk in het publiek, want dan heb je een hele avond van alles wat. En dat maakt het juist sterk met zo'n avond. Wat zullen we nou nooit horen bij de Booming Piano's? Wat je nooit zal horen? Nou, we hebben in het begin hadden we een beetje een heikel punt, dat was Kabouter Plop. Helaas hebben we hem laatst wel een keer gedaan. Ja, maar dat Mozart. En Mozart, nou, hebben we ook wel eens gedaan. Oh, ja? Mozart hebben we ook wel eens gedaan. Ja, ik denk dat we eigenlijk dat het weinig is dat we niet doen. Nee. Zijn er internationale ambities? Ja, natuurlijk. Ja, zeker. Ja. Als die kans zich voordoet, dan gaan we ervoor. Juist omdat ook de single helemaal Engelstalig is. En soms ook Spaanstalig en Braziliaanstalig. Dat is Portugees, geloof ik. Is het bijzonder internationaal. En dat is ook waar we helemaal op mikken. De clip is opgenomen in Spanje, geloof ik, hè? In het mooie Malaga. Andalusië. De single moest een zomerse uitstraling hebben. En dat was in april in Nederland niet echt mogelijk. Dus dan moeten we toch naar een zonnige locatie. En dat werd al Malaga.